En zo heeft Bach u welkom geheten, goede vrienden, van overal aangewaard. Een zalige Pasen. Vanmorgen mogen wij hier in deze Sint-Pauluskerk het licht van die paaskaars ontsteken. We ontsteken het hier in ons midden en we gaan het doopwater wijden. Gij allen hunkerend naar schoonheid, verklankt de gebeden in muzikale taal, rijkhalsend naar harmonie in jullie leven, voel je echt welkom. Voel je welkom, want er leeft in uw hart, alles wat er leeft in uw hart aan vreugde en aan pijn, wees hier aanwezig in het paaslicht dat we aanstonds ontsteken, de paasglans. Weet u daarom gezegend in de naam van de nabije God. Wees gezegend door de Zoon oplichtend Gods liefste wezen. Wees gezegend door de Heilige Geest. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Laat ons even stilstaan bij het donkere in deze wereld en in ons eigen hart. Toch is er een kracht die de duisternis overwint. Nieuwe warmte die ons hoop geeft. Een impuls voor een nieuwe schepping. Godse bron van licht en van warmte, gij schenkt licht in het duister. Als vuur zijt gij aanwezig in ons midden. Tegen de machten van de dood in hebt gij Jezus Christus, uw Zoon, gered en verheven. Zegen dan vanmorgen, nu we met velen samen zijn, dit paasvuur. En laat dit licht onze geest verlichten en onze harten brandend houden. En onze levensweg naar u. Mag die levensweg geleid worden door Christus, onze Heer. Amen. Het eerste wat we gaan doen is het tekenen eigenlijk schenken aan deze paaskaars. Til dan deze paaskaars op. Jezus Christus is dezelfde gisteren, heden en tot in eeuwigheid. Hij is de Alpha, hij is de Omega, de eerste en de laatste, oorsprong en einde. Hem zij de heerlijkheid en de macht in de eeuwen der eeuwen. Amen. Laten we het vuur aansteken. Zoveel dagen in het jaar zullen wij lief en leed beleven met deze kaars. Het heeft niks te maken met een verblindend licht. Het heeft alles te maken met een klein broos lichtje van hoop. En kijk eens, het mooiste dat mensen die van elkaar houden elkaar kunnen schenken, is toch hoop. Laten we voor dit jaar deze paaskaars ontsteken in ons midden. Thank you.
Geprezen zijt gij, Vader, in het bijzonder om het water, dat onze aarde drinkt en vruchtbaar maakt, dat wasdom schenkt aan alle dingen. Zuiverend water, levenwekkend water, maar bovenal danken wij u voor uw Zoon, Jezus Christus. Hij is afgedaald in het water van de Jordaan, waar zoveel mensen verdronken werden, verjaagd, verkracht. Uit die Jordaan is hij opgestaan om zich te wijden aan dienstbaarheid. En door het water van de doop wilt gij ons tot nieuwe mensen maken, opdat we zuiver zouden leven, vernieuwd, opdat we, hoe oud of jong we ook zijn, steeds weer mogen herboren worden, om te worden wie we eigenlijk ten diepste toe bedoeld zijn. Laat het water besprenkelen naar de vier windstreken. Mogen de Heer bron zijn van leven voor zoveel om ons heen. Mogen wij steeds weer ondergedompeld worden in een liefde die veel groter is dan ons eigen hart. Het paaslicht in ons midden. Ik hoop ondertussen dat uw haren goed liggen, want het is ook livestream. Zie dat je er netjes op staat wanneer de camera wat dichterbij komt. Maar misschien moet er nog netjes op staan voor de Heer om hem welkom te heten. En dat doen we in dat Kyrie. Toch mooi. Ontfermen, dat doe je toch over een kind en over een zieke. Het bewustzijn dat Pasen alles te maken heeft met God die zich ontfermt over mensen, nabij blijft. Kyrie eleison, wondermooi is deze uitvoering van Zelenka. Bijna nooit gehoord, prachtig vertolkt. Wat zijn we fier dat we dit vandaag samen mogen beleven.
Mogen God machtig in liefde ons nabij zijn vanmorgen. Mogen Hij beluisteren wat er eigenlijk leeft in ons eigen hart. Mogen ons vergeving schenken als we niet deden als mens wat we eigenlijk hadden moeten doen. Maar mag Hij ons vooral een leven geven van diepe vreugde, van krachtige nabijheid, van warme liefde. Dat vragen we door Christus, Heer van ons leven. Amen. Als de kinderen in de kerk zijn, dan hebben wij aan de linkse kant hier vooraan een bak met heel boeiende boeken. Dat kan misschien interessant zijn om ondertussen ook een beetje te lezen. En dat geeft ook wat inspiratie. Daar aan de linkse kant kunnen de kinderen naartoe gaan. En wij gaan luisteren naar het Gloria. Laat dit Paasgloria maar openbloeien in ons midden. Ook die stilte kan spreken. Almachtige God, dit is de dag waarop Gij uw Zoon Jezus volmondig uw ja hebt toevertrouwd. Jij bent gaan staan achter alles wat Hij gedaan heeft in zijn leven. Jij hebt Hem opgewekt. Jij hebt Hem gezalfd, doordrongen van uw krachtige geest. En we vragen, bevestig ons geloven. Dat we niet blijven leven bij het oppervlakkige. Dat we steeds weer opstandig mogen zijn in alles wat geen leven is. Minder waardig in onze samenleving. Niet respectvol voor mensen om ons heen. Dat wij ook niet blijven ons vastklampen aan dingen die voorbij zijn.
maar dat we mogen uitzien naar uw toekomst in onze handen gelegd. Dat vragen we u door Christus, Heer van ons leven. Amen. Uit de handelingen der apostelen. In die tijd nam Petrus het woord en sprak: Gij weet wat er overal in Judea gebeurd is. Hoe Jezus van Nazareth zijn optreden begon in Galilea na het doopsel dat Johannes predikte. En hoe God hem gezalfd heeft met de Heilige Geest en met kracht. Hij ging weldoende rond en genas allen die onder de dwingelandij van de duivel stonden, want God was met hem. En wij getuigen van alles wat hij in het land van de Joden en in Jeruzalem gedaan heeft. Hem hebben ze aan het kruis geslagen en vermoord. God heeft hem echter op de derde dag doen opstaan en laten verschijnen. Niet aan het hele volk, maar aan de getuigen die door God tevoren waren uitgekozen. Aan ons, die met hem gegeten en gedronken hadden nadat hij uit de doden was opgestaan. Hij gaf ons de opdracht aan het volk te prediken en te getuigen dat hij de door God aangestelde rechter is over de levenden en de doden. Van hem leggen alle profeten het getuigenis af dat ieder die in hem gelooft door zijn naam vergiffenis van zonde verkrijgt. Woord van de Heer. Thank you.
De Heer zal bij u zijn.
Zo lezen wij op deze paasmorgen uit het evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Toen de Shabbat voorbij was, kochten Maria Magdalena, Maria de moeder van Jacobus en Salome, welriekende kruiden om hem te gaan balsmen in het graf. Op de eerste dag van de week, heel vroeg, toen de zon juist op was, gingen zij naar het graf. Ze zeiden tot elkaar: wie zal die zware steen voor ons van de ingang van het graf wegrollen? Opkijkend echter bemerkten ze dat de steen al weggerold was. Deze was reuze groot. Binnengetreden in het graf zagen zij tot hun ontsteltenis aan de rechterkant een jonge man zitten in een wit gewaad. Hij sprak tot haar: schrik niet. Gij zoekt Jezus de Nazarener, die gekruisigd is. Hij is de verrezene. Hij is niet in het graf. Kijk, dit is de plek waar men hem heeft neergelegd. Gaat nu aan zijn leerlingen en aan Petrus zeggen: hij zal u voorgaan naar Galilea. En daar zult gij hem zien, zoals hij het u gezegd heeft. De vrouwen gingen naar buiten. Ze vluchtten weg, ver weg van het graf. Enerzijds schrik, anderzijds ontsteltenis had hen overweldigd. En uit vrees zeiden ze er niemand iets van. Laten we zingen om dit woord van de Heer. Ze hadden hem begraven, de leerlingen, in de schemerzone van halfslachtigheid en compromis. Kijk, dood is dood. En wees nu eens echt een realist. Die manier van leven van Jezus is echt niet voor deze wereld. Maar vandaag daalt er een engel neer, een en al licht. En wat nu geschiet, geschiet van Gods wegen. Wanneer Gods werkelijkheid de onze raakt, schudt alles op zijn grondvesten. En zekerheden vallen weg. En de onderste steen komt boven. Hier alles komt op zijn kop te staan. Wat een mooi beeld. Met één vinger wentelt de engel die zware steen weg van het graf. En hij gaat er bovenop zitten, die jonge man. En een glimlach speelt hem om de mond. Hij is niet dood, roept hij.
En hij gaat gewoon zitten schitteren op die afsluitsteen. Prachtig, wat een beeldende geloofstaal. Het moet duidelijk zijn, God is hier in het spel. Alles was eigenlijk tot stilstand gekomen. Eerst aan het kruis. En voor dat kruis heel dat proces en die lijdensweg. En na dat kruis het graf. Stilte. Maar wel doodse stilte. Door en door triestige illusie. Kom aan, een steen daarvoor. Maar nu, ten derde dagen, zet de engel alles en iedereen opnieuw in beweging. Ga! In zo'n graf is er niks te vinden. Waar is die Jezus dan wel? Hij gaat hen voor, naar Galilea. Het was toch de landstreek waar zij die navolging toch geleerd hadden. En daar is die berg van de bergreden. En daar zijn die dalen en die dorpen en die steden waar hij zieken genas, aanraakte, doden tot leven wekte. Waarin hij zegde tegen de mensen, neem je bed en sta op en blijf niet slapen. Gebruik je benen. En daar reikte hij brood aan en vis. En nu moeten zij het doen. Mensen genezen. Het onrecht als een gif vernietigen. Nu moeten zij het doen. Hoop geven aan wie geen hoop heeft. Hoor zijn stem. Geeft gij hen te eten. Ja, ze moeten weg van het graf. Mensen blijven steeds maar zich vasthechten aan moeilijke dingen, aan het gezeur, aan het graf. Ze moeten weggaan uit hun ontgoocheling. Ze moeten niet blijven staan bij hun eigen falen. Nee, ze moeten mensen aanraken tot leven. Dat is hun weg. Mensen durven zien met de ogen van God. Eigenlijk is dat Pasen. Een woord met de verklanking van een nieuwe lente. Zo intens. Duisternis is niks. Het is alleen gebrek aan licht. Ga! Durf dwars doorheen de buitenkant van het leven te kijken naar de binnenste kant. Je levensbron, die adem die in jou gelegd is. Engelen roepen vandaag, ga. En ze rollen de platvloerse steen weg van onverschilligheid. En voor dat soort leven dat alleen maar kiest voor zichzelf. De zin van de verrijzenis ligt niet in het verleden, ligt in de toekomst. Want een mens die de kunst verstaat van het loslaten, die zal ervaren dat er een nieuwe ruimte opengaat. En je kan toch geen treffender beeld van loslaten bedenken dan het beeld van het lege graf dat je achter je laat. Opstaan uit een cultuur en een dominerende mentaliteit die vooral het heeft over mislukken, over onmacht, over het lelijke, over het perverse van de mens die dat altijd maar beschrijft en verbeeld en uitgebreid toont. Om jezelf te profileren moet je gooien met slijk. En de leegheid van onze samenleving doet honderden jongeren hunkeren naar een inzet als Syrië-strijder.
En diezelfde leegheid en eenzaamheid drijft een mens tot een blinde woede. Het leven van 150 mensen en meer dan 1000 geliefden wordt meegesleurd en vernietigd tegen de flanken van het hooggebergte. En hoe kunnen wij opstaan uit een samenleving die mensen geweldig vergoddelijkt en daarna verpulverd tot wrak houdt in het Albertkanaal? En de engel roept: je angst maakt je tot minder mens. Het is merkwaardig hoe in alle evangelies Jezus allereerst de vrouwen ontmoet. Staan vrouwen niet het dichtste bij het leven? Lieve vrienden, de oude liturgie sprak van Christus resurgens. In dat Latijnse woord voel je die dynamiek resurgens. De Christus die verrijzend is. Niet 2000 jaar geleden, maar die steeds weer oprijst in mensen die opstandig durven leven. Degene die ons opstandig maakt tegenover alles wat het leven, ook in onze maatschappij en in onze stad, versmacht. Ook een mentaliteit. En zo treedt hij met op de achtergrond gsm-geluid ons vandaag tegemoet. En hij zegt: verlaat je graven. Verlaat je angst. Verlaat je ontgoocheling. Verrijs uit de donkerte van je eigen misprijzen. Het klinkt zo mooi. Ga. Durf dwars doorheen de buitenkant van je leven te kijken naar je binnenste kant. Dat is je levensbron. En daarin werd je ooit gedoopt. En na het credo zullen wij opnieuw ons doopsel uitdrukken, hernieuwen. Ooit hebben mensen die van ons hielden gezegd in dat visioen: willen we jou grootbrengen, kleintje. En nu we wat ouder zijn geworden, willen we te uitspreken met de embouchure van onze eigen stem. Christus, resurgens, verrijzend in ieder van ons. Zalig Pasen. Misschien een dom voorstel, maar eigenlijk zou ik graag hebben dat jullie nu recht staan en dat jullie elkaar, 5, 6 mensen om u heen, eens echt en gemeent een zalig Pasen toewenst. Resurgens, kom aan, laten we maar opstaan en elkaar een zalig Pasen. En vandaag mag er gekust worden in de kerk. En dat is het moment dat nu dat credo mag opklinken tot diep in ons eigen hart. Thank you.
Amen. Hoe mooi klonk het. Een uitnodiging om de dooploste te hernieuwen. Achteraan de blaadjes heb je de tekst. Mag ik u uitnodigen om recht te staan? En als u de tekst wilt nemen, dan kan u de tekst straks na de schuine letters meebidden. Want op deze Paasdag gedenken wij onze doop. Met Jezus begraven in zijn dood, zijn we met hem tot nieuw leven opgewekt. En waar we toen onmondig, gedragen door anderen, nu staan we hier als volwassen mensen. En spreken we zelf met de woorden van nu en van ons. En willen we zijn. En we willen ook gaan staan daarvoor. En laten we samen dan bidden. Dat we ons willen verzetten tegen het kwaad in ons, om ons heen. Tegen de bekoring van ongeloof en moedeloosheid. Tegen alle vormen van onmenselijkheid. Dat we geloven in God, dat we hem willen dienen en geen andere heren erkennen. Geen andere machten die mensen beheersen en dat we om Gods wil elkaar willen dienen. Dat we geloven in Jezus, in zijn woord en zijn weg. Dat we in de dwaasheid en de onmacht van zijn leven Gods wijsheid en macht erkennen. Dat we geloven in de Geest die spreekt door alle profeten, door alle oprechte mensen. De Geest die leeft in de kerk, waar de herinnering aan Jezus wordt bewaard en doorgegeven. Dat we geloven in vergiffenis voor alle zonden en uitzien naar uiteindelijke verzoening van allen met allen, naar de nieuwe mens in Gods nieuwe wereld. Zo waarlijk, help mij God. Laten we rustig gaan neerzitten. En mag ik dan het doopwater even besprenkelen over deze geloofsgemeenschap. Beste vrienden, meer dan 200 jaar orkestmissen in Sint-Paulus. De diepe vreugde van het hoogfeest van vandaag, Pasen, wordt verklankt door de feestelijke en tegelijkertijd ook contemplatieve muziek van Jan Dismas Zelenka.
Het is ook met die vreugde, die nooit losstaat van moeilijke baresweeën, dat ik u vandaag als intendant van de muziekkapel even aanspreek en de honneurs waarneem voor een wat delicate taak. Ik wil u er namelijk van overtuigen, en dat is nodig, dat de voortzetting van deze uitzonderlijke traditie, die we vandaag met livestreaming delen met de zorgsector en met de wereld, dat die onmogelijk kan bestaan zonder uw steun. In het programma vindt u onze steunfolder. Lees die straks gerust nog eens even. Vandaag hopen we te mogen rekenen op uw generositeit. Even stil te staan bij dat woord offergave. Iets moois geven doet ook altijd een beetje pijn en dan weet je dat het goed is. U kent het principe. Met de bijdrage van de eerste schaal proberen we zoveel mogelijk de kosten voor koor en orkest. En vandaag zitten we daarboven met z'n 50. En voor het livestreamteam, dat zijn ook meteen 12 mensen, proberen we die kosten te dekken. In de tweede schaal levert u een bijdrage voor de intensieve parochiale werken van de Sint-Paulusgemeenschap. Het is wel besteed. Dank u. En dan gaan we het paasmaal vieren. Ik mag de kinderen uitnodigen om ons een beetje te komen helpen. Kom maar, als je te klein bent, breng je mama mee of je papa. Maar kom maar daarvoor, kom ons helpen om de gaven hier binnen te brengen.
Bid dan, zussen, bid broers, dat deze gaven, het zijn uw gaven, dat ze aanvaard mogen zijn door God, de Almachtige Vader. Moge de Heer het offer uit uw handen aannemen. Lof en eer van zijn naam. Onuitsprekelijke, wat zou het leven eigenlijk betekenen zonder dat wij het brood van elke dag steeds weer opnieuw breken, zorgvuldig en met diep respect voor mensen om ons heen. Maar wat zou het leven betekenen zonder het innerlijke feest, zonder de vrede, zonder de diepe verbondenheid, zonder het visioen dat Jezus ons heeft toevertrouwd. Steeds weer opnieuw zegt Gij met Pasen tot ons, ga. Laat de lege plekken achter u. Durf toekomst te maken en hoop te schenken. Wees Gij hoop voor velen om u heen. Want de Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart. Brengen wij vanmorgen dank aan de Heer, onze God. En zo zijn we met velen hier samen, Vader. En we zijn hier samen omwille van Christus Resurgens. Steeds weer opstandig in ons. Om te groeien naar humaniteit. Om te groeien naar diepere menselijkheid. Arme en zieke zondaars en wie uitgestoten waren, heeft Hij van harte lief gehad. En Hij werd deelgenoot in alle menselijke nood. Wat Hij ons geleerd heeft, doet ons verstaan dat Gij God begaan zijt met uw mensen. En dat Gij vriendelijk zorg draagt voor hen zoals een vader of een moeder doet voor kinderen. En daarom loven wij u. Wij prijzen hemel en aarde en verkondigen uw goedheid en uw trouw. Met alle engelen en heiligen heffen wij nu een lofzang aan. En we doen het met woorden en ze klinken op vanuit de eeuwen. Hemelse Vader,
Het is toch met een diepe eerbied dat wij hier vanmorgen met zoveel mensen samen zijn. En dat wij, ieder van onszelf, dat wij durven dromen. Dat Gij bij ons zijt en ons steeds weer wakker maakt en weghaalt uit alles wat het leven vernedert. En dat we toekomst mogen maken voor kinderen en kleinkinderen. En voor de stad waarin we leven. Gij brengt ons samen rond deze tafel. En wij mogen hier uw liefde vieren. En we doen het bij brood en bij beker. En zoals eens op de weg naar Emmaus, ontsluit Gij nu vandaag voor ons de schriften. En ondanks de desillusies soms in ons leven, erkennen wij Jezus bij het breken van het brood. Beadem dan met uw geest dit brood en deze wijn. En mogen de Heer Jezus in ons midden aanwezig zijn met zijn zelfgave, met zijn lichaam, met zijn bloed, met zijn diepste wezen, ons als levensopdracht vandaag op Pasen opnieuw toevertrouwen. Het was in het bewustzijn, Vader, dat Hij van u was uitgegaan, maar ook dat Hij naar u terugkeerde, dat Hij die avond voor zijn lijden brood nam en dat Hij over dat brood het grote dankgebed heeft uitgesproken en toen dat brood heeft gebroken voor zijn mensen. Neemt en eet gij allen hiervan. Dit is mijn lichaam. Mijn liefde, u toevertrouwd. Na de maaltijd nam de Heer de beker van de dankbaarheid zorgvuldig opzij gesteld. En over die beker sprak Hij het zegenende gebed uit. En toen reikte Hij die beker aan zijn mensen, neemt en drinkt. Dit is de beker van het nieuwe, dat altijd durende verbond van Gods trouw aan zijn mensen. Bezegeld in mijn bloed en tot vergeving van uw zonden. Blijf samenkomen om mij te gedenken. Zussen, broers, spreek het uit, dat mysterie van ons geloven. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot Gij wederkeert dat Gij verrezen zijt.
Zo helder van klank klonk het tot diep in ons. Laat dan de geest van Jezus in ons wonen. Hij die de zegen van God zelf is geworden voor mensen. Maak onze ogen open voor alle nood en leg woorden in onze mond om wie zich eenzaam en verloren voelen te troosten in uw naam. Maak ons als mens vindingrijk en moedig om broederlijk bij te staan al wie berooid is en verdrukt, en maak uw kerk tot een huis van waarheid die bevrijdt. Een kerk die durft opkomen voor gerechtigheid, niet voor pretentie. Een kerk die vrede schept. Een kerk die hoop durft schenken tegen elke wanhoop in. En wees dan ook vandaag bij onze geliefden die ons ontvallen zijn. Wij betreuren hen, wij missen hen. Zij hebben ons ook iets goddelijks gegeven in ons leven. Wees ook in deze stad en in deze samenleving. Wees in het lief en leed van mensen. Wees in het hart van zoveel jonge vaders en moeders die het beste van zichzelf schenken aan kinderen. Wees ook bij hen die in de maatschappij een verantwoordelijkheid nemen. Dat zij vanuit uw geest gewetensvol mogen handelen. Respectvol voor mensen. Wees ook bij uw kerk, bij onze paus, onze bisschop. Wees bij zoveel mannen en vrouwen die hun schouders hebben gestoken onder het evangelie. En die van daaruit zijn gaan leven. Als waardige mensen, resurgens, steeds weer opstaand uit alles wat vernedert. Lieve God, wees ook aanwezig in het hart van ieder die hier in deze kerk nu vertoeft. Wek ons steeds weer op tot hoop en op diep vertrouwen. En dat het beste van ons steeds weer alle kansen krijgt, want ieder van ons leeft vanuit uw adem. En mogen wij op deze Paasdag u zegenen, verbonden met Maria, verbonden met zoveel heiligen van vroeger, maar ook met die heiligen van onze dagen. Verbonden met zoveel christenen die afgemaakt worden op dit ogenblik in het oosten. Zoveel moslimbroeders die vernietigd worden. Wees aanwezig in het hart van mensen en verbind ons in Christus Jezus. Want door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. Het is altijd een mooi moment wanneer wij in zulke viering waar we met velen samen zijn, wanneer wij opnieuw mogen uitspreken wat Jezus ooit aan zijn leerlingen heeft toevertrouwd, om eens even tot jezelf te komen, tot je eigen bron, het even stil te maken. En eigenlijk te beseffen dat aan jou gezegd wordt, geeft gij hen te eten, geef ons heden dat dagelijks brood om te delen met de ander. Dat aan ons werd gezegd, probeer de moed te ontwikkelen om te vergeven. Dat aan ons werd gezegd, leid ons niet in bekoring, dat we blijven hangen in de graven en in het zwarte. Geef ons steeds weer dat visioen, anders verwilderen mensen. Laat komen uw rijk. Kom, laten we recht staan. Laten we samen dit gebed bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt, geheiligd zij uw naam. Uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde als in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van het kwade. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Ja, van u is die heerlijkheid. Want de diepste heerlijkheid voor een mens is eigenlijk dat hij kan komen tot een diepe innerlijke vrede.
En vandaag op deze paasdag zegt je tegen ons, ik wil u die vrede schenken. En als we zelfs een handgebaar maken, 3-4 mensen om ons heen, dan zeggen we niet, kijk, ik geef mijn vrede. Dan zeggen we nogal uitdrukkelijk, en we moeten dat durven zeggen als gelovigen, de vrede van de Heer zij altijd met u. De vrede van de Heer zij altijd met u. Schenk die vrede aan elkaar. Dan dat mooie menselijke gebaar. Lichaamstaal
naar voorkomen vol eerbied je hand uitsteken. Ik heb jou nodig, Heer, als hap brood voor elke dag. En hij die zegt, neem mij, eet mij, dit is mijn lichaam. Liefdestaal, word één met mij, word mij. En wij als gelovigen hier samen, wij bidden zoals de 100 man dat ooit deed. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek, ik zal gezond worden. Een Sint-Pauluskerk vol mensen. Mensen verbonden met Christus Jezus. Een engel die zegt, ga. Laat er lente komen in uw leven. Verbonden met de Heer.
Laat ons bidden. Christus resurgens. Christus die steeds weer zichtbaar, voelbaar en tastbaar wordt. Wanneer mensen durven opstaan in zijn visioen. Bewaar uw mensen hier aanwezig. Bewaar uw volk in vrede. Die de vreze Heer ons heeft toegezegd. En maak ons steeds weer opnieuw getuigen in onze samenleving van die blijvende aanwezigheid van uw Heer in ons midden. Goede vrienden, ik denk dat dit een heel mooi moment is geweest en ik ben erg dankbaar voor al diegenen die zorgvuldig deze liturgie hebben voorbereid. Het is niet eenvoudig, die Goede Week. Ontzettend veel werk vanaf Palmzondag tot nu. Het was prachtig het stabatmater dat hier opklonk. En ook de koralen. Ik heb genoeg van Bach. Schitterend geschenk in onze gemeenschap. En dan Witte Donderdag, die intieme viering, de voetwassing. En Goede Vrijdag, wanneer dat hier mensen het gebed hebben opgenomen. De kruisweg, maar ook de verering. En nu vandaag, dat wij opnieuw dat paaslicht mochten ontsteken. Bedankt Elise Geble, Ananaki van Gozes. Bedankt Conor Wigs. Bedankt Sint-Paulus, Camerata. Ivo Venkov, het was mooi wat je samen hebt gesteld. Het was fijn, Nicolas de Troyer, het orgelspel. En het zal nog niet gedaan zijn. Want op het einde van deze viering beluisteren we dan ook het Alleluia. Maar laat ons eerst recht staan voor Gods zegen. Mogen de Heer op deze Paasdag zijn gelaat naar ons richten. Mag er lente komen in ons eigen leven. Hoop en diep vertrouwen. Mogen wij erin lukken een genster van zijn gelaat door te schenken naar mensen om ons heen, ook in deze maatschappij. Zegen ons dan allen de onuitsprekelijke. Jezus noemde hem Vader. Zegen ons allen de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Fijne Paasdagen. En laten we heen gaan in zijn vrede. Yeah.
Amen.